Goedenavond, welkom bij het Jaar van de Vlinder, een serie debatten over Zuid-Limburg, georganiseerd door L1, de Limburgse kranten en de ontwikkelingsmaatschappij Parkstad Limburg. Te weinig leerlingen kiezen voor techniek en dat wreekt zich. Het Limburgse bedrijfsleven staat te springen om mensen die opleidingen niet kunnen leveren. Hoe kan dat nou? Er zijn bakken vol initiatieven ontplooid de afgelopen jaren om dat probleem op te lossen en het bestaat nog steeds. Hoe kan het en wat gaan we eraan doen? Dat horen we vandaag hopelijk van Claudia Reiner, directeur van installatiebedrijf Caris en Reiner uit Sittard. En van Toon Teunissen, voorzitter van de Raad van Bestuur van het Heerlijkse Arcus College. Meneer Teunissen, hoeveel nieuwe arbeidskrachten met, laten we zeggen, een technisch profiel levert u jaarlijks aan die arbeidsmarkt af? Nou, dat zijn er toch altijd enkele honderden. Enkele honderden zijn dat in heel veel verschillende vakgebieden. Variërend van procestechniek, installatietechniek. Mijn collega Leeuwenborg die doet dat natuurlijk ook nog eens een keer. Dus daar komen er toch wel de nodig op de arbeidsmarkt. En de laatste werknemer die u heeft aangenomen, wat moest die specifiek kunnen? Minimaal niveau vragen wij 2 tot 3. En dat is even afhankelijk van de 2 functie. 2 tot 3? Ja, 2 of 3 is, wat is het minimale instroomniveau van BBL en basisopleidingen ROC. En dan heb je wel toch een bepaalde basiskennis die op dit moment ook geborgd wordt bij de ROC's. Middels een profiel wat ook landelijk uniform is. En heeft u er genoeg van? Kunt u kiezen als u een vacature heeft? Nou, op dit moment is er geen echte sprake van een krappe arbeidsmarkt, maar het is nog steeds heel moeilijk om goede mensen te vinden. Dat is nog steeds absoluut het geval. Oké, laten we even het probleem in perspectief zien en meneer Kasper van Etel, het onderzoeksbureau, vragen hoe het met deze cijfers zit. Want het lijkt me lastig om op dit vlak überhaupt voorspellingen te doen, omdat de economie verandert en je van bedrijven niet weet wat ze dadelijk nodig hebben en je van het onderwijs niet weet wat ze dadelijk aanleveren. Ja, dat klopt. En dat is ook al heel lang het eeuwige debat eigenlijk van, kunnen bedrijven precies aangeven hoeveel mensen ze nodig hebben over 4 jaar als leerlingen nu van school komen. Niet alleen wat ze kunnen, maar vooral ook wat ze kennen. En aan de andere kant is het voor scholen weer heel moeilijk om aan te geven van natuurlijk, over 4 jaar leveren we je zoveel mensen die zoveel dingen kunnen, zoveel dingen weten en ook zoveel vaardigheden hebben die je dan precies vraagt. Dat is het eeuwige debat. Wat je daar vooral ziet, en daar ben ik wel heel blij om in het Zuid-Limburgse, dat gewoon de beroepsscholen, het mbo, het VMBO en het bedrijfsleven met elkaar veel meer aan tafel zitten en hierover met elkaar doorpraten. Want wat kost het ons per jaar, die mismatch? Is daar wat over te zeggen? Nee, niet dat ik weet. Maar ga maar uit van bedrijven die geen mensen kunnen vinden die ze nodig hebben. Die gaan er op een andere manier mee om. En we moeten natuurlijk uitkijken dat dat er niet toe gaat leiden dat bedrijven heel veel gaan innoveren omdat ze geen mensen meer nodig hebben. Ja. Dan kunnen we ook weer niet de mensen leveren natuurlijk. Er is er geen baan voor degene die straks wel weer van school komen. Dus zo zijn het een heleboel ingewikkelde processen die allemaal met elkaar samenhangen. Ja. En we moeten er toch gewoon voor zorgen dat er werk is voor degenen die van school komen. Ja, en andersom. Ja. Dat er werknemers zijn om de vacatures in te vullen die bestaan. Dat is een deel van het probleem, meneer Teunissen. Blijkbaar leidt Arcus en al die andere ROC's allerlei mensen op in opleidingen waar we niet om staan te springen. Waarom doet u dat? Nou, als we het over techniek hebben, dan denk ik dat dat reuze meevalt. Alhoewel ik eraan toe wil voegen, je hebt heel veel verschillende soorten techniekopleidingen. En dat is natuurlijk één van de vraagstukken. Maar dat heeft natuurlijk ook ermee te maken dat het bedrijfsleven aan ons vraagt om heel veel verschillende soorten mensen op te leiden voor die techniek. Wat geven eens aan, hoeveel van die opleidingen biedt u aan? Ik geloof dat wij, dan moet ik het heel voorzichtig formuleren, we hebben er tussen de 40 en de 50 denk ik. Verschillende techniekopleidingen. Dan moet u denken van autotechniek, installatietechniek, elektrotechniek en allemaal varianten zitten daar nog in. En dat zijn er heel wat. En dan moet u van allemaal die opleidingen de kwaliteit garanderen? Kwaliteit garanderen, examinering garanderen, begeleiding garanderen, dat hoort er allemaal bij. En het probleem, dat ziet u wel al, is als je een relatief kleine groep mensen hebt, in techniek is die groep niet zo enorm. En je moet die verdelen over heel veel opleidingen en heel veel klassen, want dat zijn nog eens klassen. Dan heb je per klas er niet zo heel veel zitten. Nee. En dan heb je het kernprobleem al te pakken. Dan hebben wij natuurlijk een probleem als het gaat om de vulling van die klassen. Plus, daar komt bij, als je een techniekopleiding geeft, en we moeten ook nog wat gaan oefenen met elkaar in een lokaal, ja, dan moet je ook nog eens een keer praktijklokalen met dure techniek vullen. Dus dan komt op het punt dat die opleidingen eigenlijk relatief duur zijn. Ja, als ik het zo mag formuleren. Dus dat model is niet goed?
Nou ja, daar moeten we in ieder geval iets aan gaan doen. En daar zijn we heel hard mee bezig. Want hoe werkt dat nu in de praktijk? U wordt gebeld door een bedrijf dat zegt, we hebben dit en dit nodig en een werknemer graag over 3 jaar leveren. Nou, dat is wel eens gebeurd, maar dat is volgens mij voor mijn tijd geweest. Dan werd er gezegd door een groot bedrijf, ik heb over 3 jaar zoveel procesoperators of iets dergelijks nodig. Wij gingen die natuurlijk keurig opleiden, alleen 3 jaar later was de markt veranderd. Vervolgens was het antwoord, je blijft ermee zitten en wat doe je er dan mee? Ja, en dat is dus heel erg moeilijk. Hoe intensief is uw contact met het onderwijs? Ik denk wel dat het heel belangrijk is dat onderwijs en de markt veel beter samen gaan werken. Dat is al een probleem wat decennia lang speelt en wat nog steeds niet optimaal is. Ik denk wel dat er heel veel stappen gezet worden om daar nou een hele andere drive aan te geven. Zou u kunnen zeggen wat u daar zelf aan bijdraagt? Aan die, onlangs hebben wij inderdaad nog samengewerkt met de ROC's om de competentieprofielen zoals die er nou liggen voor de verschillende niveaus, om die eigenlijk te spiegelen met de opleidingsinstituten. Ja. We hebben nou, dus dat is om eens goed te kijken naar wat die leerlingen nou uiteindelijk moeten kunnen, of dat nou klopt bij wat er gevraagd wordt. Nou, onderwijs heeft die vraag teruggelegd aan de markt en de markt heeft input gegeven van nou, wat moet die basiskennis zijn van een niveau 2, 3 of 4 leerling in het ROC. En dat is wel een hele goede ontwikkeling dat de markt aangeeft, nou waar zit die behoefte dan specifiek? Want het probleem lijkt me bijvoorbeeld in uw branche, de energiebranche, dat daar ook weer allerlei ontwikkelingen en innovaties zijn. Nu gaat het nog met gas, over een tijdje gaat het met zonne- of windenergie. Dat maakt het lastig, want u weet ook niet wat daar de toekomst is. Nou, dat weten wij denk ik heel goed. Oh, dat weet u heel goed. Nou, maar dat is wel denk ik wel de tendens. We hebben 2 leerlijnen. Je hebt enerzijds het vakmanschap. Je ziet dat in Duitsland bijvoorbeeld echt vakmensen, die vakmeistercultuur, die worden echt bejubeld. Die worden ook inderdaad echt op een voetstuk gezet. Dus dat maakt inderdaad wel ook de instroom daar aantrekkelijker. En anderzijds hebben we de technici nodig, dan ook op HBO en WO niveau. Dus er zijn eigenlijk 2 leerlijnen waar de markt om vraagt. Je ziet dat de maatschappij verandert, ook de vraag vanuit de markt wordt heel anders. We hebben natuurlijk de opgave, de maatschappelijke opgave, het verduurzamen van de gebouwde omgeving. Maar anderzijds ook het levensbestendig maken van woningen, dat ook ouderen langer thuis kunnen blijven wonen. En wij bieden daar in onze sector wel oplossingen voor. Dus wij weten eigenlijk heel goed wat de opgave van de toekomst is. Maar de vraag is, wat willen die studenten eigenlijk? Willen die leren om een schroefje in een gaatje te draaien of willen die de wereldproblematiek oplossen en de wereld duurzamer maken? Nou, ik denk dat studenten breder kijken dan misschien voorheen en ook niet meer helemaal te porren zijn voor, nou ja, je moet hier zitten en je neemt een ontvangst wat de docent opdist. Docenten willen natuurlijk een beeld hebben, wat is mijn plaats in de hele keten? En dat zie je natuurlijk ook bij het opleiden op dit moment. Hè. Wij doen heel veel met, zoals wij dat dan noemen, integrale praktijkopdrachten. Als je als automonteur bij ons begint, dan krijg je niet alleen maar een auto voor je neus en hier is schroefje X en schroefje Y. De vraag is, nee, er komt een klant. En die klant wil een auto van je hebben. Nou, en die auto moet voorbereid worden voor die klant. Nou, en op die manier worden stappen gezet in opdrachten, zodat die leerling dat hele beeld ziet van wat zich met die auto gaat afspelen. Zodat hij later ook flexibeler wordt als hij wordt gevraagd, of als hij niet helemaal past in waar hij terecht komt. Steeds het brede beeld houden. Okay. Steeds het brede beeld houden. Nou, die keuze voor techniek die maak je natuurlijk misschien al op de basisschool, maar waarschijnlijk ergens zo op de middelbare school. En een decaan helpt je in de regel bij het maken van die keuze. En dus ligt daar ook een grote verantwoordelijkheid. Bij die beroepsgroep, decanen, geleiden ze de leerlingen wel goed genoeg in de richting van techniek. Esther van der Berken is zo'n decaan aan het Sint-Omertus College hier in Heerlen en ze staat bij Kim Noach. Ja, dan bent u behalve decaan, dus het coachen van leerlingen, welke studiekeuze past goed bij jou? Bent u zelf ook, heeft u bewust gekozen voor natuur en voor natuur en techniek als docenten, als vrouw? Wint u dan ook actief zieltjes inderdaad van jonge mensen om juist uw keuze of ook die kant op te gaan? Ik denk niet echt bewust. Toevallig heb ik net met 2 leerlingen staan praten nog eens daarover. En ik ben denk ik wel meer gefocust op meiden er ook bij te betrekken op het moment dat ze dus ergens in het achter in de klas staan en niet aan een kolomboor gaan staan of niet het gereedschap van het bord pakken. Dat ik daar wel onbewust meer bij aan de gang ben. En ik spreek ook in de klas wel uit van, ja, waarom zou je niet verder gaan met dat vak? Want het Sint-Omertus is sinds een aantal jaren heel nadrukkelijk bezig om juist meer leerlingen inderdaad warm te krijgen, enthousiast te maken voor techniek. Ja. Waarom is dat nadrukkelijk? Is dat inderdaad omdat u de vraag kent van bedrijven van we schreeuwen om mensen? Is dat inderdaad daarom de reden? Dat speelt wel gewoon mee. Als je gaat kijken, leerlingen willen ook graag in Zuid-Limburg blijven vaak.
Dus ja, als je dan gaat kijken waar hier de arbeidsmarkt ligt, dat is met name techniek, zorg ook wel. En ja, voor zorg wordt wel voldoende gekozen, maar bij techniek toch minder. En toen zijn we zijn stages in gaan voeren. We hebben allerlei projecten gedraaid waarbij met name echt gefocust werd op de meisjes. En, waarom is dat belangrijk, juist die meiden erbij te betrekken? Ja, jongens toch ook van huis uit vaak al veel meer gefocust zijn op wat er gebeurt. Vader meestal of vaak een beroep heeft in de technische. Ja. En vrouwelijke rolmodellen in de techniek zijn er gewoon veel minder. En ja, ook met name ouders ook wel vaak zoiets hebben van, nou ga maar tegen hun dochter zeggen van, ga maar iets in de zorg doen, want techniek is vies. En ja, ik krijg vieze handen en dat is geen... Dus die hele beeldvorming, daar moet u ook eigenlijk wel heel hard aan werken als school, om het in het juiste perspectief te plaatsen. Ja, ik heb vaak meer dat ik bij ouders dat perspectief moet veranderen als bij de meiden zelf. Dus, ja. En wat zijn dan de beelden? Het is vies, het is zwaar, je werkt alleen maar mannen. Tussen jongens, dan ben je geen meisje meer, want dan kun je geen mooie kleren aan. En ja, vooral dat vies. En ploegendiensten, dat gaat niet, want je krijgt straks kinderen en dan kan dat allemaal niet. Dus, terwijl je toch in 2013 leeft, zou je zeggen dat het wat... Ja, zou je verwachten dat dat... het hoe... is wel aan het veranderen hoor. Want hoe kunt u die beeldvorming dan bijstellen? Hoe gaat dat heel concreet dan? Nou, gewoon echt in een gesprek. Dan vraag ik van waarom... wat denkt u, wat zou het best bij uw dochter passen? En dan geven ze vaak heel concreet zo'n reden. Ja, dan ga ik gewoon het gesprek daarover aan. En dan hoop ik dat, en vaak is dat ook wel. Vaak gaan ze dan wel naar buiten met het idee van oké, dit is niet allemaal zo als dat wij dachten. En, want wat merkt u sinds die omslag als school van Sint-Omer heel nadrukkelijk toch ook techniek onder de aandacht brengt? Wat zijn bijvoorbeeld qua uitstroom? Is het verdubbeld het aantal leerlingen dat nadrukkelijk een techniekprofiel kiest? Ja, toch is echt wel verdubbeld. We zijn 8 jaar geleden begonnen. Als ik dat vergelijk met nu, dan is dat meer als verdubbeld. Ja, dus meer leerlingen toch kiezen inderdaad ook voor technische beroepen. Ja, zeker. Oké, dank u wel. Dankjewel. Volgens mij moet je gewoon zeggen dat je in de zorg ook hele vieze handen kunt krijgen. En dan heft dat elkaar weer op. Maar het is dus deels een imagoprobleem. Dat is prettig, want dat imago's kun je sturen. Maar herkent u dat? Ja, deels wel, absoluut. Techniek is nog steeds niet sexy. We doen daar wel enorm ons best voor om dat te veranderen, dat beeld. Maar van de andere kant... Hoe doet u dat? Nou, van de andere kant merk ik ook, daar wil ik heel even terugkomen op wat zij ook zegt, van de instroom voor dames, voor vrouwen in de techniek wordt ook steeds aantrekkelijker als werkgevers hun rol nemen om flexibel te zijn in ook bijvoorbeeld arbeidstijden en dergelijke. En dat zie je nou wel vanuit de markt. Wij proberen daar wel op in te haken, dat je wel ook zegt van, je ziet ook mannen die op dit moment zeggen, nou ik wil een dag ouderschapsverlof. Dus dat maakt het wel ook makkelijker voor vrouwen om in te stromen in de techniek. En dat het niet meer zo is van, nou, ik moet een 5-daagse werkweek hebben. Dat we daar ook op een andere manier mee omgaan. Vrouwelijke rolmodellen worden gezocht. Voelt u zich nog aangesproken? Gaat u nog op de markt staan met een poster? Ik heb ook voldoende masculine eigenschappen. En ik heb geleerd onlangs in Venlo, volgens mij gaf jij daar leiding aan, dat de beste combinatie is om een mix van masculine en feminine eigenschappen te gebruiken. Dat was het beste voor het bedrijf, maar uit die avond, er was een bijeenkomst van ambitieuze vrouwen, bleek ook dat vrouwen en techniek, dat toch nog niet zo goed samenging. Dat installatiebedrijf dat daar zat, dat had nauwelijks vrouwen in dienst. Ja, de eigenschappen die een vrouw wat van meerwaarde kunnen zijn in een bouwsector breed, bij wijze van, dan pak ik het even techniek breed, is wel ook die verbindende factor wat vrouwen kunnen hebben. We merken nou wel. Je moet ook kaart lezen hè, op zo'n bouw en zo. Ja, maar we merken nou wel ook dat medewerkers andere competenties moeten bezitten als tot dusver. U gaf het net al heel concreet ook aan. De integraliteit van een proces. We gaan ook op een andere manier in het bouwproces met elkaar om. De disciplines werken veel meer samen, kijken over de schutting van hun eigen discipline heen. En dat betekent ook dat je op een andere manier in het bouwproces staat. En dat vergt ook andere competenties van de medewerkers. Oké, laten we eens even kijken bij een jonge meid die op haar toekomst is voorbereid. 15 jaar, Pleun van het Sint-Omertus College. Pleun, wat wil je laten worden als je groot bent? Ja, daar ben ik eigenlijk nog niet zo uit. Ik wilde altijd al iets met de fotografie gaan doen. Ah, en fototoestellen maken of knippen? Nee, de foto's maken. Dan komt daar ook een beetje techniek bij kijken. Dus daarom heb ik een project gevolgd voor meisjes in de techniek. Om ook te kijken of er een andere opleiding van techniek bij zit wat mij dan aanspreekt. Maar ik ben er toch uitgekomen dat ik dan toch liever bij fotografie blijf. En komt dat omdat bepaalde meisjes voor die hoek kiezen en je daar niet bij voelt passen? Het is meer dat er bijna geen meisjes op die school zitten.
En ik mezelf niet aan apparaten zie sleutelen of auto's zie werken. En hoe vaak per jaar heb je dan een gesprek met zo'n decaan die zegt van, jawel, dit is wel heel leuk, lekker vies worden onder een auto? Eerlijk zijn, hè? Want anders... Nou, het is meer dat je je verhaal doet met wat jij liever wil doen of wat je zelf van plan bent om te doen. En dat ze dan jou op ideeën brengt die jij misschien zelf nog helemaal niet weet wat er eigenlijk ook nog is. En is dat al gebeurd of dat moet nog gebeuren? Dat is zover al gebeurd. Dat is al gebeurd, zegt de decaan. Oké, fijn. Ja. Meneer Teunissen, dit is want we zeiden net, dat is een imagoprobleem. Ja. Nou, fijn, imago's kun je aanpassen. Maar dit is wel een heel diep imagoprobleem, want dit gaat over de scheiding tussen mannen en vrouwen. Ja. Dat ga je niet 1, 2, 3 oplossen met een bewustwordingscampagne. Nee, dat los je niet zomaar op. Maar ik denk dat er straks wel een stukje van antwoord werd gegeven. Je moet in dit soort vraagstukken investeren blijven. Wij hebben al een aantal jaren, dat wordt door onze secretaressen georganiseerd, hebben we een soort ladiesdag. Dus daar komen de vrouwelijke studenten van de VMBO's bij ons kijken allemaal. En daar wordt een hele dag mee gesjouwd. Dat wil niet zeggen dat je daar het jaar daarna 10 klassen aan overhoudt. Maar dit moet je wel blijven doen. Ja. Want je moet ze voortdurend confronteren blijven met die techniek. En laten we ook de positieve kant van die techniek zien. Als je naar heel veel, we hebben bijvoorbeeld een garagebedrijf, een vies garagebedrijf wat professioneel werkt, ziet u niet meer. En wat u ziet is heel veel mensen met een computer door dat garagebedrijf rondlopen. Dus langzamerhand begint die techniek ook in handjes te komen die ook schoon kunnen worden, als u begrijpt wat ik bedoel. Ik denk dat zo'n ontwikkeling ook vrouwen in toenemende mate zullen trekken om te zeggen, hé, maar die wereld zou ik ook kunnen hebben. En andere oplossingen? Numerus fixus voor de populaire opleidingen of financiële compensatie als je een opleiding gaat volgen die we graag willen? Misschien een voorbeeld van de positieve kant. We hebben een aantal jaar geleden, was onze procestechniekopleiding, nou die liep niet zo voortreffelijk, laat ik dat nou zomaar leggen, weinig leerlingen. En dat moest snel beter worden, want we hebben een behoorlijke procesindustrie in Limburg. Toen is eigenlijk door de handen van de onderwijs en het bedrijfsleven in elkaar te slaan, is er een oplossing gevonden. Wij hebben de stap gezet dat we onze leerlingen verhuisd hebben naar de Hogeschool Zuid. Daar stond een perfecte proeffabriek, voor het onderwijs perfect. En het bedrijfsleven heeft zich samengepakt, een groot aantal bedrijven, en heeft gezegd, en wij gaan trekken aan onze kant. We gaan leerlingen die goed die opleiding afwikkelen, die gaan we de boekengeld terugbetalen. En wat we ook gaan doen is zorgen dat ze een stage krijgen en later een baan. Nou, we hebben vorig jaar, toen het heel moeilijk was om banen te krijgen, en even een schatting dacht ik dat een 40-tal leerlingen bij ons zijn afgestudeerd. Het bedrijfsleven heeft er echt aan getrokken om die een plek te geven. Die zijn niet allemaal perfect geland, maar die hebben allemaal een baantje gekregen of iets langer. Dat soort combinaties met elkaar moet je aangaan. En waar staat het ministerie van Onderwijs dan ergens? Want hoe eniger die band tussen bedrijfsleven en opleidingen worden, nou, ik denk dat hoe akeliger sommige mensen het vinden. Maar u moet het ministerie natuurlijk niet onderschatten. Die staan op grote afstand. En die doen toch, en ik denk dat dat heel positief is, die hebben in de afgelopen jaren bakken met geld en aan plannen en ideeën uitgestrooid over ons allemaal om dit te bevorderen. Alleen, laten we maar vaststellen, dat ook als je iets 10 keer probeert, dat nog niet altijd wil lukken. Maar we zijn nu misschien bij nummer 13 en langzaam gaat het wel lukken. Je moet wel volhouden. Oké. Iemand die iets heeft gedaan wat wel geslaagd is in de promotie van techniek, dat is een jongen, dat dan weer wel. Die staat nu bij Kim Noach en die heet Luc Lebens en het heeft van alles te maken met zijn bedrijfje Soapbox. Zo. Ja, Luc Lebens van Soapbox. Hoe leg je op je eigen wijze uit, zodat het ook binnenkomt bij de jeugd waar we het net over hebben, dat techniek tof, vet, cool, de bom is en geef daar eens een concreet voorbeeld van. Ja, wat wij hebben gedaan, we zijn vorig jaar gestart met een aantal techniekverkiezingen, waarbij jongeren zichzelf konden aanmelden online een technisch profiel konden aanmaken in groepjes. Op middelbare scholen hebben we dat gedaan, maar ook op vervolgopleidingen, onder andere bij Arcus. En waarbij jongeren door online een profiel aan te maken en een technisch idee online te plaatsen, zelf konden zeggen hoe leuk techniek is. Dus zij werden als het ware ambassadeurs van de techniek. Maar dat waren al jongeren die het leuk vinden. Dus die groep heb je al. Je moet juist natuurlijk die groep bereiken die het niet leuk vindt. Of die denkt van dat is vies of daar heb ik niks mee. Dat klopt. Nou, wat we gedaan hebben is eigenlijk dat jongeren die gingen dat online zetten en die gingen vervolgens stemmen verzamelen. Nou, waar doe je dat? Dat doe je bij je omgeving. Dus ouders, broertjes, zusjes, mensen van de voetbalclub, de fanfare, klasgenootjes, etc. En daardoor gingen zij eigenlijk die techniek aan de rest, de doelgroep promoten.
En dat is wat wij denken dat sterker is dan de huidige of de meeste marketing tools. Daar wordt van bovenaf gezegd hoe leuk techniek is. En ja, hier doet de doelgroep het zelf. Of de leraar zegt het, of een directeur van een bedrijf Nou, zegt het. dat Dan denk is- je, ja, het zal wel, maar... Is als ook natuurlijk van belang. Ja. Ja. Maar als je eigen klasgenoot het zegt, denk jij, komt het beter binnen. Ja, en dat is het idee. En daarnaast hebben wij ook gezien dat er een aantal zaken zijn die op dit moment met veel marketing tools niet goed gaan. Vaak zijn ze kortstondig. Ze bereiken een beperkt publiek en ouders worden niet bereikt. En dat hebben wij met deze tool, we hebben een soort van niche kunnen creëren om dat wel te doen. Ja. En heb je nog meer plannen in die, want je kunt het natuurlijk op allerlei gebieden inzetten dan. Nou, we zijn iets anders gestart. Het is niet echt een verkiezing, maar in samenwerking met de Limburgse Werkgeversvereniging. Limburg Economic Development en, het zijn moeilijke woorden, en Keyport, dat zijn ontwikkelingsorganisaties. Een project Limburg Magnet heet dat. En daarbij doen we naast het enthousiasmeren van jongeren voor techniek, wat we met die techniekverkiezing hebben gedaan, gaan we jongeren bij bedrijven brengen. Om te laten zien van welke kansen er zijn. Een soort stages of? Nou, dat zijn verschillende onderdelen. Dat is onder andere een college tour waarbij ondernemers zich bij onderwijsinstellingen presenteren aan studenten. Daarnaast ook een Tour de Limburg, waarbij jongeren van vervolgopleidingen MBO, HBO, WO naar bedrijven toe gaan. Een Held Campus, een DSM, Gemmelot. Dus echt de concrete praktijkvoorbeelden. Echt er naartoe. Maar daar zijn jullie net pas mee begonnen. Ja. Je kunt nog niet zeggen wat dat oplevert dan. Nee, dat is... Wanneer dan? Wanneer kun je daar ongeveer iets over gaan zeggen? Ja, wat wij sowieso doen bij alle projecten, zowel bij de verkiezingen als ook bij dit project, is dat wij een database opbouwen. En het een aantal jaar op rij gaan doen. Dus er zit continuïteit in. En op een gegeven moment ook gaan testen wat het heeft opgeleverd. Dus of mensen ook concreet zijn gaan kiezen voor techniek. Dus inderdaad, langdurig investeren. Dankjewel. Oké, nou dankjewel. Dankjewel. Heel even naar meneer Kasper van onderzoeksbureau Eto, want ik krijg ineens een brainwave. We zijn aan het krimpen, we zijn aan het ontgroenen, vergrijzing. Dan is het toch allemaal niet meer zo erg dat die vacatures niet ingevuld worden, want de vraag zal ook afnemen. Het gaat gewoon wat minder met de economie, er zijn minder mensen. Dus ja, het is niet zo erg dat we te weinig mensen leveren om die banen te vullen. Want die banen zijn niet meer nodig. Ik denk dat dat toch wel een heel somber perspectief is, om dat zo te zeggen. Kijk, je hoopt toch dat de bevolking dynamisch blijft. Misschien wel in een wat kleinere omvang. Maar toch dat daar voldoende gebeurt en dat we ook op die toekomst voorbereid zijn. Techniek zal daar een enorm belangrijke rol in blijven spelen. En ik denk dat de heer Teunis ook een aantal dingen aangaf toen straks al van... Kijk eens wat breder dan enkel en alleen specifieke werkzaamheden en zo. En ook uit het verhaal van net hoor je dat leerlingen van tegenwoordig zijn ontzettend competitief ingesteld. Niet zozeer dat ze het per se beter willen doen dan een ander, maar wel snel willen weten, heb ik het goed gedaan en hoe goed heb ik het gedaan. Mm-hmm. Dat betekent dat je het onderwijs toch ook wat anders moet inrichten. En daar beginnen we mee. Die dingen zijn allemaal aan de gang. En dan denk ik, ook met meer ouderen, dat biedt ook tot mogelijkheden tot heel veel nieuwe vormen en innovatie, nieuwe techniek, nieuwe producten. En daar kun je een regio en Zuid-Limburg enorm goed mee op de kaart zetten. En die stoken flink, hè, die ouderen altijd. Dus dat komt bij u dan weer goed uit. Kunnen wij wat leren van het buitenland? Zijn er voorbeelden van landen waar ze dit beter doen? Ja, wij maken nog onvoldoende gebruik van de kracht van de Euregio. In Duitsland, ik gaf net al het voorbeeld van die Fachmeistercultuur. Dat is natuurlijk een heel mooi voorbeeld. Maar wat wij dan wel doen is, ik kom er nog maar één keer op terug, een techniekpact oprichten. En daar staan dit soort zinnen in. Even kijken of ik ze hier nog ergens heb. Techniekpact kent 3 uitgangspunten. Implementatie binnen regio's en sectoren is doorslaggevend voor succes. Samenwerking tussen onderwijs, bedrijfsleven en werknemers is de sleutel voor aantrekkelijk techniekonderwijs. Het bedrijfsleven, de werkgevers, de werknemers, het onderwijs, scholieren en studenten leveren ieder hun eigen bijdrage aan het techniekpact. Ja, dat is dus onze oplossing. Daarmee is alles gezegd. Dat wist ik 20 jaar geleden al. Ja, maar ik denk wel dat we op een andere manier erin zitten langzaam. Ik denk dat mevrouw Reiner dat heel goed aangaf. We hebben natuurlijk heel lang gehad dat we allemaal op ons eigen akkertje bezig waren. Het ROC deed zijn ding, het andere ROC deed nog een ander ding vaak. Het bedrijfsleven deed zijn ding enzovoort. En langzaam is het dus besef wel doorgebroken. Ik denk dat ik dat zo mag zeggen. Dat wij snappen dat het weinig zin heeft elkaar de vliegen af te vangen. Maar dat we samen naar de oplossing toe moeten. En datzelfde geldt ook als ik naar de doorlopende leerlijnen kijk.
Scholen waren eigen bolwerken. En langzamerhand zijn we zover dat we samenwerken met de VMBO's, samenwerken met het HBO, samenwerken met de collega-ROC's en niet meer met de rug naar elkaar toestaan en elkaar de vliegen afhangen. En ik denk dat dat soort ontwikkelingen aan de basis maatgevend zijn voor de volgende stappen die we gaan zetten. En hoe groot is de kans dat we hier over 10 jaar zitten met mensen aan tafel die klagen dat al die mensen techniek zijn gaan studeren en dat we te weinig mensen in de zorg hebben? Ik ben daar positief over in de volgende zin. We hebben het straks gezegd, we hebben heel veel mensen in de zorg nodig en heel veel mensen in de techniek. En wat zie je langzamerhand ook? Dat techniek ook die zorg aan het binnendringen. Dus u gaf daar net ook al een voorbeeld van. Ik denk dat een hele hoop nieuwe techniek in ontwikkeling is en ontwikkeld gaat worden, die ook bij kan dragen aan die zorg. Dat betekent dat je misschien niet zoveel mensen in die zorg nodig hebt als we nu denken. Dat wil niet zeggen dat u later door de robot alleen maar in en uit bed geschud wordt. Dat denk ik niet. Maar ik denk dat je met techniek een hele hoop bijdrage kunt leveren om ook die zorgproblemen op te leveren. En die ontwikkeling zie ik wel komen. Oké, we wachten hem af. Dank u wel voor dit gesprek. Dank u wel. Dit was het Jaar van de Vlinder. Niet alleen voor vandaag, maar voor altijd. U kunt wel nog terecht op onze website www.jaarvandevlinder.nl.